Hi, superleuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. In deze video ga ik je de nieuwe producten van Essence laten zien. En Essence heeft twee keer in het jaar een assortimentsupdate. In februari en maart zijn de voorjaarsproducten die in de winkels komen. En dan in augustus, september de najaarsproducten. Ik ga je dus de voorjaarsproducten laten zien. En ik wil er ook gelijk even iets bij vertellen. Ik weet dat heel veel van jullie heel graag swatches zien bij dit soort video's. Maar eigenlijk maak ik nooit swatches bij deze video's. En dit heeft als reden dat ik naast mijn YouTube kanaal ook nog een blog heb. Waar ik dus reviews over beauty artikelen schrijf. Dat betekent dus als ik nu al de producten zou swatchen. En ik moet er daarna nog een foto van maken dat het niet meer mooi overkomt. Dus vandaar dat je nooit swatches ziet in dit soort video's. Maar mocht je nou ergens nog een aparte video over willen zien, mag je het altijd laten weten in de comments. En misschien een fijne bijkomstigheid, er liggen ook weer testers in de winkels. Dus je kunt producten ook altijd even uittesten om te kijken wat jij zelf van de pigmentatie van een product vindt. Dus dat wilde ik nog even kort mededelen over de swatches. En dan ga ik je nu de producten laten zien die dus nu weer verkrijgbaar zijn. Ik heb hier als allereerst een All-in-One Face Cream. En dit is een Skin Tone Adapting Sheer Coverage Hydration Perfecting Tint and Blurring Effect. Dit is een Magic product. Die ziet er zo uit. Er zitten dus eigenlijk al zit SPF in. En hij zou je gezicht hydrateren en ook een lichte tint geven. Hij heeft gewoon zo'n opening. Hij is verkrijgbaar in één kleur. Er zit 30 ml in dit tubetje. En ik ben wel benieuwd of het echt een vervanger is voor foundation. Denk ik niet per se. Maar ik ben wel benieuwd of hij een mooie dekking geeft. En of je huid er wat mooier uit door komt te zien. Dus dat is deze. Dan hebben ze ook van de Skin Love and Sensitive een face serum moisturizing. En dat is deze. Dit is een gezichtsserum. En hier zitten dus ook helemaal geen toegevoegde producten in. Dus geen parfum, geen alcohol, geen siliconen, geen parabenen en ook geen minerale oliën. Ja, en die zou... er zit aloe vera in en allantoïne. En dit zou dus eigenlijk gewoon een perfecte basis zijn voor onder je foundation bijvoorbeeld. En zou je gezicht dus lekker hydrateren. Werkt gewoon met een pipetje. Zoals ik het zie is het best wel een dik product. Dus ik ben wel heel erg benieuwd. Nee, ruikt inderdaad niet. Maar het stond natuurlijk ook al op dat er geen parfum in zat. Dus hier ben ik ook wel benieuwd naar. Dan is er ook een Fix & Last Jelly Primer. En dat is een hydrating en refreshing product. Hier zit geen alcohol in en ook geen siliconen. Die ziet er zo uit. Het is dus inderdaad een siliconen product zoals je kan zien. Ik ben wel benieuwd. Siliconen, niet siliconen, jelly product moet ik zeggen, sorry. Ik ben wel benieuwd. Ik heb zelf nog niet echt ervaring met een jelly primer. Dus ik ben wel benieuwd. Het werkt wel gewoon met zo'n pompje. Dus ik ben benieuwd of dat ook weer echt werkt. Want een jelly product uit zo'n pompje krijgen lijkt me nog wel lastig. Maar het ziet er wel heel interessant uit. Dus ik ben benieuwd. Ik kan er verder eigenlijk nog niet heel veel over vertellen. Want de tekst is zwart en je ziet het roze erdoorheen. En dat is heel moeilijk te lezen. Maar ik heb over al deze producten ook een blogpost geschreven. En in die blogpost kun je dus meer informatie vinden ook over de producten. Die zal ik eventjes linken in de beschrijving. Dan heb ik een product waar ik zelf ook nog geen ervaring mee heb. En dit zijn ampullen. Het is een energy ampul. Een gezichtsserum met een energy boost. Ik moet hem wel even zo houden. Als ik hem op zijn kop hou, loopt het product er al uit. Het werkt gewoon met een pipetje. En ja, dat ziet er dus zo uit. En hierdoor komt dus het product uit het flesje. Maar zoals je ziet gaat hij al een beetje schuimen. Dit is eigenlijk gewoon een extra boost voor je gezicht met een gezichtsserum. Ik kan ook gewoon niet lezen op de achterkant wat erop staat. Ik ben wel heel benieuwd omdat ik dus nog geen ervaring heb met dit soort producten. Dus ja, ik ben benieuwd hoe dit ook gaat zijn. En ik heb ook nog een Beauty Sleep Face Ampul. Dit is ook een gezichtsserum.
En ja, hierdoor zou je dus beter gaan slapen. Als je dit aanbrengt voor het slapen gaan, zou je dus lekker gaan slapen. Ook deze heeft gewoon zo'n pipet. Kijk, je kunt het gewoon een beetje verdelen. Maar zoals je ziet, loopt het product er al heel makkelijk uit. Dus ja, dit zijn ampullen waar ik zelf nog geen ervaring mee heb, maar waar ik wel heel benieuwd naar ben. Dan heb ik twee illuminating powders. En dit zijn de Kissed by the Light powders. Die zien er zo uit. Ze hebben een heel erg leuk patroon, zoals je kan zien. Ik heb hier allereerst de Star Kissed. Het is een multi-use illuminating powder. Je kunt hem dus voor meerdere doeleinden gebruiken. Ik heb ook het idee dat er een shimmertje in zit als ik het zo zie. Hij ziet er zo uit. Ik denk dat je hem ook als highlighter zou kunnen gebruiken, want dit glimt wel een beetje. Om dit nou als gezichtspoeder te gebruiken, denk ik van nee. Misschien zou je er ook, zoals je kan zien, het heeft ook een beetje een blush-effect, maar ook een bronzer-effect. Dus ik ben wel heel erg benieuwd wat je hier allemaal mee kunt gaan doen. Maar omdat er een glittertje in zit, zal het nog lastig kunnen worden. Maar die zien in ieder geval, die ziet er zo uit. En dan heb ik hem ook in de kleur Sunkist. En die ziet er zo uit. Deze is iets warmer, zoals je kan zien. Deze heeft wat meerdere kleuren aan bronzers en ook highlighters. Dus je kunt er ook gewoon met je kwast zo doorheen gaan. En daar bijvoorbeeld bij je gezicht mee bronzen. En dan dit gedeelte gebruiken voor je highlighter. Dus ik vond ze er wel heel erg leuk uitzien. Het is heel erg leuk bedacht. Ook gewoon alleen het patroon al. Dus heel benieuwd naar deze ook. Even kijken hoor, wat we dan nog meer in de aanbieding hebben. Dan hebben we hier een Hydro Hero 24-Hour Hydrating Tinted Cream. Dit is een ja, getinte crème. Ik heb hem in de kleur 05 Natural Ivory. Er zitten 88% aan natuurlijke ingrediënten in en SPF 15. Het ziet er wel heel leuk uit. Ja, het zou een comfortabel aanvoelen en heel lang blijven zitten. Het heeft een lichte textuur en er zit hyaluronic acid in. En het geeft je een naturelle en frisse look. Je kunt hem eigenlijk gewoon opbouwen tot een lichte medium dekking. Dus eigenlijk, ja, ziet het er heel veelbelovend uit. Het heeft gewoon zo'n pipetje, dus dat is dikke prima natuurlijk. Dus ik ben heel erg benieuwd hoe dit gaat zijn, hoe deze gaat bevallen. Je hebt hem in meerdere kleuren, maar ik vond deze kleur het beste bij mijn huid passen. Dus dat is die. Dan heb ik hier een Hello Couture Glow Serum Primer. Dit is een hydrating en smooth base. Hier zit watermeloenwater in en niacinamide. Die ziet er zo uit. Werkt met een pompje, vrij van siliconen. Microplastic deeltjes, minerale oliën, parabenen en PEX. Ja, het zou heel licht aanvoelen op je huid. En heeft een gel textuur. En ja, zou je gezicht heel zacht maken en dus een hele naturelle gloed achterlaten. Heeft gewoon zo'n pompje. Dat is altijd wel interessant om te zien. Ik heb meer van deze producten geprobeerd en ik moet zeggen, ik vond die best wel fijn. Dus ik ben erg benieuwd ook naar deze Glow Primer. Dan heb ik hier een Lip Care Booster. Dit is een overnight lip mask en daar hou ik ook wel heel erg van. En hier zit 10% wattolie in. Het is een product wat verzorgt, je lippen ook zacht maakt. Dus dat is wel heel interessant. Hij ziet er zo uit. Als je hem. Oeh, hij ruikt ook heel lekker. Ik ben zelf wel dol op lipmaskers. Ik gebruik ze heel graag. Dus ik ben heel erg benieuwd naar deze. Dus die ziet er ook wel weer heel erg interessant uit, moet ik zeggen. Dan hebben we hier een potje met een gezichtsmoisturizer. Ook deze is vrij van siliconen, microplastic deeltjes, mineralen oliën, parabenen en PEX. Het is een mousse en ja, het is eigenlijk een hydraterende gel met bananenwater. Dus dat is wel heel interessant. Het is best wel een grote pot. Ruikt het ook naar banaan? Oh, hij zit heel goed afgedekt zoals je kan zien. Dus je kan deze gewoon. Oeh.
het ziet er zo uit. Ik ga hem niet te schuin houden. Oeh, hij ruikt echt lekker naar bananen. Ja, ik vind zelf, ik lust geen bananen, maar een bananenproduct vind ik altijd wel heel lekker ruiken. Dus oeh, dit ziet er echt heel erg lekker uit. Ik hou zelf wel van hydraterende producten, wordt gezegd. Dus deze is wel echt ja, heel interessant. Het is een hele lichtgewicht gezichtscreme. En hij zou ook niet plakken. Het is eigenlijk wel een moestextuur. En het is eigenlijk ook een perfecte basis voor onder je make-up. Dus ja, dat is eigenlijk wat ze erover zeggen. Dus ja, heel interessant. Hoeveel zit hier eigenlijk in? 50 milliliter. Dat is best wel een grote pot ook. Ja, dan heb ik hier twee lipolieën. Met een, de een heeft een plumping effect en de ander heeft een tinting effect. Dat zijn deze twee. Ik heb hier allereerst de 02 Energy Booster. Ik doe het lekker verkeerd om, maar wat maakt het uit? Ja, heeft gewoon dus deze heet Kinging. Het is gewoon een transparante lipolie. Even openmaken. Ik wil even ruiken. Oh, de geur is niet lekker. Dat is niet zo fijn. Hij heeft zo'n applicator. Lipolie is natuurlijk altijd heel fijn. Want ja, vooral in de tijd dat je droge lippen hebt. Heeft een plumping effect. Zou er dan, ik kan natuurlijk de ingrediëntenlijst niet zo heel goed lezen helaas. Er zit wel jojobaolie in en vitamine E. En hij zou je lippen dus ja, voller maken. Heeft ook een tingling effect, staat hier. Maar ja, de geur is niet lekker. Dat is een beetje jammer. Dus dat is allereerst deze transparante. Maar ik heb dus ook deze roze. En deze is de Cranberry. En ja, deze verzorgt je lippen dus met cranberry en vitamine E. En deze zou dus ook een lipkleurtje achterlaten. Heeft na 01 Smooth Protector. Dat is misschien ook wel eventjes goed om te weten. Oh, kijk. Hij heeft een leuke... Oh, deze ruikt al veel lekkerder. Maar kijk, het is ook helemaal roze. Hoe leuk is dat? Oh ja, deze ruikt heel lekker. Dat is al een stuk aangenamer als die vorige. Even kijken hoor. Wat hebben we nog meer in de aanbieding? Een aantal nieuwe kleuren van de Extra Shine lipglossjes. Dit zijn de Extreme Plumping. Ik heb hier de kleur. Dit zijn volume lipglossjes. Dit is de 107 Coral Glow. Coral is natuurlijk altijd leuk. Het zijn hele fijne lipglossjes. Ik heb ze al vaker gebruikt, maar dit zijn dus nieuwe kleuren. Deze hebben een hele brede applicator en ruiken ook heel lekker. Maar ze zien er echt super mooi uit. Ik hoop dat de kleuren ook mooi tot z'n recht komen. Hij zou je lippen ook voller maken, staat hier. Dus dat is natuurlijk fijn. En dan heb ik hier de kleur 160 Sugar Rush. 106 Sugar Rush. En deze ziet er dan zo uit. Ik ben wel heel benieuwd. Ik vond die andere lipglossjes heel fijn. Ik ben benieuwd hoe deze gaan zijn. We blijven nog even in de lipproducten. Daar heb ik er nog een aantal van. Ik heb hier allereerst even kijken hoor. Dan moet ik het natuurlijk wel even goed doen. Hè? Dat is natuurlijk wel handig. Ik heb hier vier lippenbalsems. En hier zit 10% sweet almondolie in. Deze zien er super leuk uit. Dit zijn de Hardcore Lip Balsams. Die zien er dus zo uit. Dit is de kleur 01 Crazy Cherry. En die ziet er dus zo uit. Ze hebben dus een hartje. Dat ziet er altijd heel leuk uit. De geur is ook op zich wel lekker. Ik ben dol op lippenbalsams. Want ja, mijn lippen die zijn altijd best wel droog. Zou je lippen gewoon heel zacht maken en ja, ook een lichte kleur achterlaten. Dus dat is altijd wel fijn. Dan hebben we hier de kleur 03 Wild Watermelon. Die ziet er dan zo uit. Ook heel leuk. Oh, ook echt een hele lekkere geur. Dat is heel fijn. Dan hebben we hier de Lucky Lemon. Oh, hij ruikt inderdaad echt naar limoen.
Limoen? Nee, citroen, sorry. Ik zeg limoen, het is citroen natuurlijk. En hier hebben we dan de 02 Sugar Strawberry. Nou, ik ben ook dol op aardbei, dus super. Oh ja, ruikt ook heel lekker. Dus ze geven dus ook een lichte kleur af. Dus vooral als je dagen hebt dat je hele droge lippen hebt, kan het heel fijn zijn. Als de kleur ook een beetje tot uiting komt natuurlijk. Dan heb ik hier nog een Hydro Hero Under Eye Stick. Dit is een hele hydraterende en verzorgende stick voor onder de ogen. Je ogen kunnen best wel soms eventjes een boost nodig hebben. Dus dan zijn dit soort producten heel fijn. Kijk, hij is blauw. Heeft ook een soort jelly structuur zoals je kan zien. Hij heeft geen geur. Maar ik hou wel van producten onder de ogen. Want ik heb vaak wel echt last van mijn ogen. Dus dit soort producten zijn dan echt ideaal. Dus ik ben heel erg benieuwd naar zo'n stick. Ik heb hier nog niet heel veel ervaring mee. Dus ja, het ziet er interessant uit. Nou, dan gaan we nog even door naar de lippen. Dan gaan we daarna door naar de ogen. Dan zijn we er ook doorheen hoor. Ik heb hier allereerst de Electric Glow Color Changing Lipstick. Dit is dus weer zo'n lippenstift die werkt naar de pH-waarde van je lippen. Dus die is voor iedereen weer anders. Even kijken of ik hem een beetje normaal open krijg. Natuurlijk weer niet. Ik ga hem even opensnijden hoor. Ik vind dit product zelf altijd wel leuk. Omdat je dus nooit weet, omdat hij bij iedereen dus anders gaat zijn, zo'n kleur. Kijk, hij heeft een hele toffe roze glitterkleur. Maar bij de een kan hij dus heel donkerroze tot uiting komen. Bij de ander wat lichter. Omdat iedereen dus een hele andere pH-waarde heeft van de lippen. Dus ik vind dit wel heel interessant. En ik ben daar heel erg benieuwd naar hoe dat zal gaan zijn. Dus ik vind de verpakking ook heel erg tof. Dan heb ik de Hydro Matte Lipsticks. En ik heb hier de 403 Peach It. Dit zijn dus matte nieuwe lipsticks. Heel leuk. En deze ziet er zo uit. Ik denk ook dat ze best wel lang zullen blijven zitten. Staat verder... Oh, ze hebben wel een hele lekkere geur. Staat verder dus niet heel veel informatie over op. Zit wel hyaluronic acid in en chia butter en ook een vitamine complex. Dus ze verzorgen ook je lippen. Dus ik ga ervan uit dat ze niet heel erg droog zullen aanvoelen. Dan hebben we hier de 405 Berry Special. Dit mooie kleurtje. Heel leuk ook. De 408 Pink Positive. Ook een beetje rood. Wel iets minder rood als die andere. Ziet er ook heel mooi uit. 401 Mauve Mind. Ziet er zo uit. 407 Coral Competence. Oh, vind ik ook meer rood als koraal. Maar oké. Okay. Future Rose. Ziet er zo uit. Heel leuk ook. Ik hou heel erg van matte lipsticks. Dan hebben we hier de 402 Honestly, moet ik zeggen. Beetje een wat neutraler tintje als je het mij vraagt. En dan hebben we ze ook allemaal gehad. Ik dacht eigenlijk dat ik er nog had, maar nu zijn ze allemaal. Dan heb ik nog twee mascara's. Allereerst heb ik hier de Another Volume Mascara Just Better. Hier zit hyaluronic acid in en panthenol. Dat zijn deze mascara's. Daar heb ik er ook al meerdere van getest. Vind ik heel fijn. Deze mascara belooft gewoon extra volume. Eigenlijk. Dat is het ook. Een zwarte mascara voor een extra volume. Dat is het. Dus we gaan even naar het borsteltje kijken natuurlijk. Ja, op zich hou ik wel van dit soort borsteltjes. Ze zijn niet van kunststof. En ja,
Ze hebben wat echtere haartjes, daar hou ik van. Dus ik ben heel erg benieuwd ook. Welke ook nieuw is, dat is de Sensitive But Wow Volume Mascara. En deze is ook geschikt voor gevoelige ogen. En kijk eens even hoe leuk die verpakking is met die kleine wimpertjes erop. Super leuk. Er zit calendula en chamomilla flower water in. Het is een, eigenlijk gewoon een volume mascara. En is ook heel erg geschikt voor mensen die contactlenzen dragen. Borsteltje is weer niet zo mijn ding. Deze, zoals ik het nu bekijk. Maar misschien dat hij nog wel meevalt met aanbrengen. Ik ben wel benieuwd. Ik hoop dat ze extra volume gaan geven. Want ja, ik ben niet altijd even enthousiast over die volume mascara's. Maar wie weet. Dan hebben we nog een nieuwe eigenschaduwpalet. En dat is het Cool Nude Edition Eyeshadow Palette. Dat is deze. In de kleur 40 Stone Cold Nudes. Dit zijn hooggepigmenteerde oogschaduws. En zouden ook long lasting zijn. Ik heb er hier al meerdere van gereviewd. En ik vond die eigenlijk wel heel fijn. En deze is nieuw. Die vind ik er heel mooi uitzien. Heeft dit soort kleurtjes. Misschien niet heel origineel. Maar ik vind ze er wel heel mooi uitzien wat ik zo zie. Dus daar ben ik wel benieuwd naar. En dan heb ik de twee laatste oogschaduwpaletten. En ik heb hier allereerst het Benventura et Roma eyeshadow palette. En dit is dus een oogschaduwpalet die gebaseerd is op Roma. Ziet er ook echt heel erg mooi uit. Wat staat er eigenlijk over op? Er zitten 12 buttery, matte, pearly, glittery en metallic eyeshadows in. Je kan zeg maar de QR-code scannen hier en dan krijg je een rondtour door Rome. Dus dat is wel leuk. Laten we eens even aan de binnenkant kijken. Een spiegeltje, altijd leuk. Maar kijk eens even hoe leuk. Er zit hier bijvoorbeeld een ijsje ingedrukt. Er zitten inderdaad matte en glitter oogschaduw in. En ook een paar metallic. Dus wel echt hele leuke kleurtjes. Het zijn wel echt een keer wat andere kleurtjes dan wat je normaal gewend bent. Dus ik vind het er heel leuk uitzien. Het palet op zichzelf is ook gewoon prachtig om te zien. En ik heb ook het Welcome to Miami eyeshadow palette. En die ziet er ook weer zo mooi uit. Eigenlijk precies hetzelfde als het vorige palette. Spiegeltje erin. Maar kijk ook eens even die kleurtjes. Hoe leuk. Er zit een flamingootje in. En ook een soort van ijskoek. Hele leuke kleuren. Ook heel anders dan wat je normaal ziet. Dus ik vind ze wel uniek. Ik vind ze er echt heel erg leuk uitzien. Ik vind het hele mooie paletten. Ook gewoon hoe die binnenkant doorloopt. Ja, ik vind ze echt prachtig. Ik ben heel erg benieuwd naar deze oogschaduwpaletten. Dus ja, ik ben enthousiast in ieder geval. Nou, dan waren dit alle nieuwe producten van Essence die ik jullie wilde laten zien. Ik ben wel benieuwd of jij al een van deze producten hebt getest. Of dat je misschien van plan bent om dat te gaan doen. Ik ben zelf in ieder geval heel erg enthousiast om ze te gaan proberen. Want ik ben echt heel erg benieuwd. Ik ben ook wel benieuwd welk product jou het meeste aansprak die ik heb laten zien. Of misschien helemaal geen product, dat kan natuurlijk ook. Ik hoop in ieder geval dat je het weer leuk vond om te zien. Ben je nieuw op mijn kanaal, kun je gratis abonneren door op het rondje met mijn gezicht te drukken. Of op mijn kanaal zelf, daar staat een rode button en daarnaast staat een belletje. En als je die aanklikt, krijg je een melding zodra ik een nieuwe video heb geüpload. Vond je deze video leuk? Doe dan zeker even je duimpje omhoog. Voor nu wil ik je in ieder geval heel erg bedanken voor het kijken. En hoop ik je bij een volgende video weer te mogen zien. Doeg!